waar de meeste mensen, gewone mensen zoals hier vanavond ook zitten, die kunnen allemaal wel iets beter worden in waar ze bij wijze van spreken nu mee bezig zijn. En dat is voor mij de grote winst. De les van denken van, hé, wat wil ik en wat wil een ander? En wat kan ik doen om dat bij elkaar te brengen? En dat heeft mij voor de rest van de dingen in mijn leven heel veel gebracht. Alles wat waarde heeft, heeft onderhoud nodig. Preventief onderhoud, niet onderhoud achteraf. Onderhoud achteraf bestaat helemaal niet. De grote uitdaging is, manage jezelf ten opzichte van dat wat je wil en toon grote integriteit op het echte moment van keuze. Ben je bereid om op zoek te gaan naar een oplossing die beter is dan wat we elk afzonderlijk hebben bedacht?